naar Brasma op het middelste kwartier. Weet je ook al dat er in de finale zit? Maar je wil misschien nog wel voortgaan. Ja, en dit ziet er goed uit vanuit Brasma. Naar Brasma, gaat hij dan op weg naar de eerste 20 meter? Nou, dat komt wel heel dicht in de buurt. Dat is Bart Helmond. Ja, het is toch wel spannend hoor. Gaan we hem nog terugzien hier in de finale. Jan Tegenhout buiten de sector. En Bart Helmond. Wat gaat hij worden voor Bart Helmond? Ik zie niet uit voor Bart Helmond. Een misspelen, nog één. Maar wel verder dan dat balletje. En dan gaat hij richting de 21. De laatste sprong van Jaco de Groot. En kan hij het nog spannend gaan maken vanavond hier bij de senioren? Jaco de Groot, kan hij toch spannend worden? Jaco de Groot, gaat hij direct dan? Jaco de Groot! Wat een fantastische sprong zeg! Ja, en natuurlijk zijn daar de tussen van vrouw Liesbeth. Maar goed, gaat hij direct dan? Jaco de Groot! Wat een fantastische sprong zeg! Ja.